terug uit Suriname na 1,5 jaar. Een lekker gevoel, een goed gevoel. Een goed gevoel en het gevoel dat blijft. Het is niet zo dat je op vakantie bent geweest en terug naar huis komt en denkt van oh, volgend jaar ga ik weer en na, weet je, 2 weken. Nee, na Suriname, onze reis, alles wat we hebben meegemaakt. Een prettig, goed, relaxed gevoel. Over mijn eigen land dan. En over jezelf? Over mezelf helemaal. Het is de balans die er niet was, die is eigenlijk weer teruggekomen. Wat eigenlijk nog meer is versterkt, is het feit dat je gaat zien dat ik woon wel in Nederland, maar Surinaamse ben ik dus nu echt. Hè? Dat gevoel van Surinaamse zijn, niet een stukje Hollands of whatever. Sranang. Ik voel me echt weer helemaal in balans. Want als ik nu eraan terugdenk, weet je, voordat we gingen, toen was ik echt wat Suriname betreft vreselijk onzeker en daarom zijn we ook gegaan. Maar nu voel ik me echt weer in balans. Ik zeg nogmaals, het was een wassie voor me. Letterlijk en figuurlijk was het een wassie. Een sweet wassie was het voor me. Als Surinamer zelf in Nederland, dat je dus het hele gedoe hebt met pakketten wegsturen en noem maar op. Dat je denkt van, werken ze daar niet? Doen ze niks? En als je dan aankomt en je merkt dat mensen die bijna niks hebben, die totaal niks hebben, van de grond af moeten beginnen. Dat de Sranamang daar ontzettend inventief is, creatief. Zitten eigenlijk niet echt op ons te wachten om hun te vertellen hoe zij daar zouden moeten leven. En juist door die Surinamers heb ik een heel positief beeld gekregen van mijn eigen mensen weer. Dus kijk, wat de kranten zeggen, dat is één ding. Maar wat ik heb meegemaakt met mijn eigen mensen, kan ik zeggen van de Sranamang in Suriname. Nou, daar kunnen we ook een voorbeeld aan nemen. Oké, ik zei niet van ik wil niks van Suriname weten, maar ik had me afgesloten voor Suriname. Maar ook voor de Surinamer daar? Voor de Surinamers daar ook een beetje, ja, want je hoort natuurlijk hier allerlei verhalen. Ze kijken op je neer, want je bent in Holland, weet je, ze zien als ze verraden. Dus ik dacht, oh, die Surinamers in Suriname, is hun probleem. Ik bedoel, ze zoeken het maar uit. Ik ken de Surinamers in Nederland, dus ik ben bezig met de Suriname in Holland. Maar nu heb ik dus de Surinamer en Surinamer weer gezien en weet ik dat ik een deel daarvan ben en vind ik het gewoon heerlijk. Zijn alle Surinamers in Suriname schatten? Nee, natuurlijk. Ik bedoel, natuurlijk heb je vervelende mensen, je hebt fuck-up mensen, je hebt beesten, je hebt die dibris, die heb je overal. Maar in zijn algemeenheid, Sami Feri, Sami ervaar, want we lof des maar sa umiti mi no besap de no besap niet. Maar van de ontvang, unu, van de oppodenserefi die mi, of die unuserefi, van de, het was overweldigend, ontroerend. Want zoiets bijvoorbeeld kwam ik in Holland niet tegen. Wat? Dus die gastvrijheid, die hartelijkheid, die open, kwam ik in Holland niet tegen. Ook niet bij onze Surinaamse Hollanders? Af en toe, maar ook bij hun, ook als de Surinamers hier, ja. Zoals die Surinamers, nee, toch niet. Het komt in de buurt, maar zoals die mensen daar, no. Dus it was the real thing? The real thing, en ik heb ook al wat gereisd in de wereld en ik heb het nog nergens zo meegemaakt. En mensen zullen zeggen, ja, maar het is je eigen land, je jaft voor je eigen land. Zoals ik het daar heb gezien, nergens nog meegemaakt. Niet in Europa, niet in Amerika, niet in... Nee. Dus het was wel een overweldigende tijd voor jou, hè? Dus, wat ik je zeg, een wassie. Een sweet wassie was het. Het begint met Nenge, dat gedicht. Nenge, sai dove faccio se?
Então, daqui o mo que si, ala denenge, da o si, fanenge, nenge. Njuka nenge, samaka nenge, koloni nenge, pa nenge, foto nenge, make o taki, sana nenge. Omo sabi taki, di asukumponu yao, ben dongo komoto nenge konde, suto de asana lampe. Oh, kippenvel. Wat van jezelf herkende je? Wat ik herken is ook mijn eigen, nou, positief zijn in het leven. Positief staan in het leven. Het kan, erger kan het niet worden, dus waarom zou je je druk gaan maken? Je moet verder. Je kunt niet blijven zitten en denken, god, de wind waait die kant en weet je wel. Je moet gewoon jezelf oppakken en gewoon verder gaan. En dat is wat die Sanamanga doet. En dat herken ik ook in mezelf van oppakken en gewoon verder gaan. Niet blijven zitten en wachten. Dus wat dat betreft denk ik dat de Surinamer daar en de Surinamer hier, dat er niet zoveel verschil in zit. Famigo Nacional? Ik vind het gewoon heerlijk om een Surinamer te zijn. Want vriendin van mij pas toe. Ook toen baka 15 jaar, akon baka asemsan asmataki. Asmataki. Isabi, ik vind het zo lekker om een Surinamer. Dus ik ga eens gewoon afvast van we taki. Van we om naar Makandara, die fatus. Ik geniet er, ik vind het gewoon heerlijk. Voor mij ligt nu de nadruk om echt dingen te gaan doen en met name voorlichting aan jongeren via film. Dat lijkt mij een hele concrete bijdrage, zeg maar, die je zou kunnen leveren vanuit het vak wat wij beoefenen. En op die manier denk ik dat Suriname een deel uitmaakt, nu heel concreet, van mijn eigen leven. Maar Suriname is op de een of andere manier zo dichtbij gekomen. Het is gewoon niet meer zo ver weg. Dus als ik heel eerlijk ben, de balans is gewoon terug. De balans van waar je vandaan komt, waar je hebt gekozen om te wonen en je leven te maken of whatever. En dat is voor mij nu rustiger geworden. Het gevolg van deze ervaring, bijvoorbeeld voor mijn leven hier in Nederland, is dat ik me nu weer richt ook op Suriname en op de Surinamers in Suriname. En met name door middel van mijn films. Weet je dat ik nu weer ernaar streef om films te maken die van belang zijn voor Suriname en de Surinamers in Suriname, maar ook voor de Surinamers hier. Daar was ik al mee bezig. Maar ik richt me nou ook op Suriname, in mijn gevoel en met denken van zo'n project moest ik doen en zo. Dat is wel het gevolg, ja. Dat doen we basis grondtapu. En eigenlijk met toekomst in me aan. Kijk, zie je dus, dit is dat shot. Dus ik dacht hier met die geluiden. Ja, dat vind ik ook heel mooi. Maar ik heb er dat gedicht achter, dus dat ga ik je even laten zien. Ja? Dus dit is het laatste. Is het Ningye? Nee, Sana. Sana, awan piki konde. Fu buba. Denki, nga bibi. Abesagi pisi, efo abende, buba tapu. Denki tapu, nga bibi tapu. Ma, bongbong, tam, mahani. Abesagi pisi. Yeremi, Arkimi, Yeremisten, le cuangria e barabaca, embigi creviston. Mi
Ja de nakte de fufrede me su quan kibriolo. Pe lobide. Me frele quan son foru. Mindri tran aviti. Abra de moro. Hey Berlin. Nenge, sai de we pa Josefi. Kong, make you mokisi, ala de nenge, da wo si, fan nenge. Njuka nenge, samaka nenge, koloni nenge, pa nenge, foto nenge, make you taki, sana nenge. Umusabi taki, di asukumponu yao. Ben dongo komoto anenge konde. Sutwe de asana lampe. Abencha soso afika nenge. Nenge, dafu saide umupachu sefi. Kong, meke umokisi, ala de nenge, meke gontapu si, fa nenge. Mikai yakudo. Yukami juka, mavi na afika nenge. Meke waluku sauton. Bika nenge tanenge sabina motaki alau na wang afikang sana mang. Chobo. Você saiu? É? Saiu. Tá medo não, não? Ja. Meu rempe que sou op de San First de net. Dat ga je bij vinden, Stella. Bom. Messi bichuti, dem quauso. Achou que eu me belo bem. Dat je tandje in maakt zo? É mesmo. Dat is maar wat zo. Ausa mesmo. Ja, om niet mijn tandje. Como louco. Começamos. Mesa, angema, di, abidi picking sigisi, angawane ifyo fumi. Mimma bala picking, seibi. Eyo. Ade sama de taya, da wantu tasa nye taya ite, me abi fodagu. Di fumi angawan picking wa fumi mma. Aso je loopt dago. Me lobi dagu. Dati. Di dens ma fono kuma patapse tak de ko liba foto nanga denki tak de kong fu mek dem chinki si skoro want bon fur sanip sa before pe fawi hafe tak de no chisi skoro ja de botak dem bakara chis den en apiste nak de no bewane moro de bewane kasanda tiksa dus eigenlijk ook a foto fu tek leri en gado sarmi mimma pot ma skoro mi te kaleri te no mi da skoro bangi. En ja, dus eigenlijk me bereik adul. Dus me godoro nange me no bereik helemaal het thema. Me godoro. En mi taki, you leri sayeteki, mus leer you fu, leer waardeer you schreef. En dat me doe ook toe.
Louise, ik vertel me een story dat je op een bepaald moment was je bekeerd. Hè? Je was in de kerk en toen gebeurde er wat. Dus eigenlijk ben ik de eerste naar RK Kerkje, Jana Abrasi. Zeg maar, op het begin, ik ben dan eerst naar Tortonaland, dan ben ik naar Schietbaanweg naar Kerkje. Dus, dan moet Kerkje alle zonde. Dan ufroos Contanja, dan ben ik Jana Abrasi naar Sint-Wilhelmus. School, nou, daar heb ik bij Oorkerkje. Mes dinares, het Kerkje en zo, noem maar op. Later, ik ben Gomoro dipi, ik ben op lezen toen, go diki en zo. Dan, later ik kom bekeerd de taking, ik ga volgen evangelie. Dan, en dan, je komt morgen begintje zo, dan je go denk bepaalde toren, denk hé. Wanneer dat kerkje dan, a voorganger tak van, gado otak nanga uno, via wan broeder. Plotseling is je wan Japanese broeder, me kwalo, is dat toch 28 sani, bigi tak in tongo. Ik denk tak, hé, no. Asan is na winti. Dan zei dat dit mijn afgoderij, dat is na goderij. Toen ben ik tak no man. Mino ben 4 morgen tak no. Is dat nog niet? Mo do me egi sani. Zou je doen? Me dansen. En dat me do alam manting. Hoe zei je? Nou, me teke kakiti eigenlijk voor me abiwan bonde. Dus dat zo me gwenti doen en ja. Alla day me doen. Dus fosse mo wasi, temo me manten da me dansi. Da terwijl me dansi da me potem ketia faya. Da tem kaba dansi da me go wasi. Da tem kaba wasi da me boli once anif nyang also. Yeah. Oké, later mi mago schrijf me in, mi zwager we beginnen een groep, een dansgroep na Efram Sega. Ja, mi mago schrijf me in, bij Python 10 golo schrijf me in. Ja, mi bigigo, mi dansen en mi die actie om met tratrasaning. Weet je, over va a cultuur de en zo. Sana den dansen precies, dat de hou in. Nou, tratrasaning over a bribi op zich. Ja, zodoende, als een Minogomora kerkie. Maar kan je me uitleggen, wat is jouw geloof dan? Sana abribi fubus kondre? Abribi fubus kondre, na tak we bribi in nana, kedwan man kedwan pong. En men vertalen daarna schepper van het heelal, dus schepper van hemel en aarde. Dus en die unu eng schepper, dat baka dat die apwalo tragado die apoti in pantheonen, zeg maar. Ja, gado fuatra, busi, fuloktu, nanga fugurong. En den baka, praat baka. Dus eigenlijk, ik kan inego rechtstreeks naar gado, maar via ding. En ook toe, ebribi in voorouderverering. En voorouderverering, no de wang, sma, behalve de sma die de omenjari, alles sma die de na voorouderitro, want de iga gado kondre. Dat wetaki. Sayo doet hij. So, me abi walo sanif do, me go so meteen na douane, fugo de kaitaf me fa show me. Da me go universiteit, bakadati me go jeugdzaken. Bakadati kan dem go CCS. Ja, maar me abi so menta pesi fugo te matem go foto da me luku sa me do. Dus tem go foto na pe me luku tak o elmal me janya bitie dem kan do sak de direct pu.
Aso me oko. Abo. Eh. Luisa, dit is na Anna's lust. Ja. En je doet aan in abiti jatu. Ja, ja, in beetje met de santo, ja. Zei je? Maar probeer voor, zeg maar, ontwikkelen beauty in alle soorten materieel, zowel immaterieel. Bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld, op ons score, gisma bepaalde informatie, voorlichting. We proberen vooral aan jeugd, ja, voor voeding uit, zeg maar, dus naar een volksbuurt, hè. Ja. En dan, je hebt de voeding, kom een stapje verder. Zeg maar in een klasse of zo, is dat wie? Een sociale klasse, want je moest congro uit de ik mopo. Je kan tanta pas hem niveau. Ja. Dus we zoeken doen dat. Maar op een score, ja? Op een score? Ja, eigenlijk ja, zo nou bij op lagere school. Maar dan doen we onderzoek in de beauty om een score op Chinde, die voor lagere school staan. Dus zodoende doen we onderzoek. Dan ook toe, dus maar voor Magenta participeren in een onderzoek dat hij voor compoteren, omdat dat score voor Magenta nog bedrijf zo ook toe. Dan ook kon kiezen als een lagere school. Een gebouw ben dekbaar, maar lagere school nog ben ik. Dus zodoende ook kon kiezen een lagere school. En je hebt alleenstaande moeders toe? Eigenlijk niet zozeer dat ik nou samen met Dougie ding, dat ik me bezig naar ding. Maar ik vang dem tje voor de op eigenlijk. Maar je hebt ding voor dem tje komoro varen. Dus na een pistool dat me de bezig. Wel, op een knipcursus, ja, zo, in samenwerking met een cultuur- en gemeenschapscentra. Maar voor vrouw van Betty, nee, participeer als zodanig. Dus maar, mijn sap if nasa adong of na interesse de na abi of kan de doet trasani. Maar ook toen je zegt ja, de meeste voor de gezinnen, na een ouder gezinnen per na ma de voor een huishouden. En ik kan nemen de kwalijk if de kon een cursus altijd. Maar want meestal de doen om hem roko. Dus dan maak me op een roko, ik ga naar trouwen, omdat ik moest onderhouden hier also. Dus tapa manier dat waardoor de ching de man kan de abigi wanneer lukken ding of dan dat we proberen vervangen op. En dan wanneer na zien naar je vriend? No, aan mijn vriend, mijn hebben ook samen. Nou een neef voor mij, neefje van mij. Oru. Mijn januari en dan mij go boy, mijn biggie morning. Dus dan ook today in een organisatie, buurtorganisatie, plus een culturele vereniging voor mij. En want de medeoprichters ook toe, voor de organisatie. En mijn overal we go, we doen tori met camera. Dus bijvoorbeeld mij denk ik naar mijn vriend, maar dan dat dus mijn hand mee. En ja, dus bijvoorbeeld denk je, we kijken praktijk voor waardoor we doen bijvoorbeeld samen. Ja, dat is. Omang, ala jo omang wopo tampo. Mek yo mokisi ma song teke denki fa fasi fa uma mutantama. We den taki. Pete di bie gwanga asi. Na pe uma iwakanga futo. Mitaki efwa desotu. Da fu saide meke uma sama mufele fu soiden ka kiti di diabi. Ve, gonta papa changaleti. Manenge teke ganse. De nyang, de sibi de mofu, ma de fege te taki na umang bobi meliki fatu den so. De fege te taki umang na lutu fulibi. Ne meke umang gamang muvoko makandi. Fu meke umang sama fene den pesi baka aeni gonta. Ameku opo. Fusoi gonta putaki wide. Singi amofumo.
Ja, ik ben restitutie komen vragen voor de niet verkochte kaarten van mijn show. Maar ze willen niet dat ik film. Dat wij filmen. Dat wij filmen. Ja, dat is. Me look up me me abak adama bekend tawan di de. En plus me look aan news voor bouta. Para atu spraak ja bebe sata anga sama to me Suriname. Madame wanya tawan news sama winya wandal mar. Awas kipi atu. Dati wan taki da me go nga 30 fi. We kame. Anga iwan spreek me waarover. Nee, denk ik. Onder 4 euroabo. Ja, dat is een waarde in al de mee. En van mij bij mijn scoromoni. Dat is een mooie vraag. Met 3 op een groep, hè. En met 3 op individueel. Temi 3 op individueel, dan heeft de pai me amoni dat naf me. Temi 3 op een groep, na amoni dat naf een groep. Une prating, we bayu, zeg maar, drone, crossie, uniform en zo, omdat une kies subsidie, alles dan ons ref moest doen. Dan amoni dat die, en ja, bepaalde sma, die loop familie, die geven money of zo, dat fiscoro en zo. Bij boeken en zo. Vijf familie, dena foto seja, faden en libi, you yep den toe? Ja, ina also, zeg maar, ina gesan samen doe ja na telefoon kan me bij. Maar voor de rest, meneer doe niks. Ja, dus ik kan ja ala de. Ja, ik kan ja ala de. En ik kan ja, ik kan ja na mijn ma, ik kan ja na bakasi na want to nechte, na tras masa mi gwent gewoon na de, me go gewoon ina also, so bori me ja gewoon. Dus lekker na mi egi also. En de kan taxa de wani me gwe na patu me ja. Dus pas dat me libi eigenlijk. Soms me tak ai me libi gratis hè. Aardigste vriendin. Ik ben blij om haar te zien. En ik feliciteer haar met een fantastische show. Echt waar, echt geweldig. Ja? Mijn vrouw heeft zeker ook feliciteren. Ja, mag dat? Oké. Meneer Schalkwijk, Erik Schalkwijk. Hij is een goede vriend van me en hij helpt me graag met alles waar ik mee bezig ben. Als ik bijvoorbeeld een werkstuk heb in te voeren, mag ik het op zijn computers doen, weet je. Dus, en als ik financiële problemen heb, laat me het zo zeggen, kan ik ook bij hem terecht. Dus ik ben eigenlijk voor alles ik kan voor alles bij hem terecht. En ook voor adviezen en noem maar op. Ja, dus hij is een goede vriend van me. Hij is een van die mannen die me echt power. Ja. Nou, dus wat we moeten afspreken is over die tweede bundel, hè. Je hebt altijd veel tijd verloren. Dus ik denk dat we dan morgen bij elkaar kunnen komen, de laatste prints maken. En dan de drukken proberen zo ver te krijgen om het voordat je weggaat af te hebben. En dan moeten wij een afspraak maken voor morgenochtend om hoe laat. Zo. We zijn in kaart vanaf 9 uur. Vanaf 9 uur, oké, maar dan kan ik na 10 uur. Ja? Ik ben de hele dag binnen morgen. Oké. Ja? Oké. Dus ik wil dat dan. Boom? Ah. Boom dan, ik weet dat je ook Ja, bakken. Oké, veel succes verder. Ja. En ik hoop dat het een hele mooie film wordt voor je.
Jo. No. No, po, dat heb ik ja, zo mooi is het. Oh, oh ja, werkelijk. Ja. Louise, vertel me een beetje over de situatie van de studenten aan de universiteit. Nou, laat me even beginnen bij mezelf. De situatie hier is eigenlijk dat je studie niet echt kan plannen. Ja, dan zijn er meerdere factoren dan alleen de universiteit die dan een rol spelen. Bijvoorbeeld, als student moet je bijvoorbeeld werken en je studeert in de periode van je jeugd. En heel wat dingen moet je in die periode doen. Je kan niet wachten totdat je 80 bent. Wat zo? Nou, bijvoorbeeld zitten in organisaties. Bijvoorbeeld, ik dans, ik ben bezig met toestanden. Weet je? Uitgaan, weet je? Met een vriendje misschien. Dat kost ook allemaal tijd. Ja, tijd. En ja, je hebt ontspanning nodig. Je moet echt bezig zijn om jezelf te ontwikkelen. Niet alleen in de schoolbanken kan je dat of doe je dat, maar ook anders. Hè. En ja, de situatie in Suriname is zo dat je, ja, hoe moet ik het zeggen? Je bent afhankelijk van heel wat dingen. Als je moet voor je eigen faciliteiten zorgen om te studeren. Wat bedoel je dan? Dus je moet dus geld hebben, je moet je boeken kunnen kopen enzovoort. En ja, ik bedoel, ik kom uit een volksklasse, zeg maar. Mijn moeder is een alleenstaande vrouw die, zeg maar, 9 kinderen heeft grootgebracht. En ja, ik bedoel, ze kan het niet permitteren eigenlijk voor mij om mijn studie te betalen, et cetera. Ik moet zelf ook zien te komen aan middelen, toch? Ja. Dus dat soort dingen, je kan niet. Dus als je arm bent, kan je niet aan de universiteit studeren? Nee, ik denk het niet, want het kost heel veel geld. Nou, dan moet je wel de ondersteuning hebben van mensen, dat kan het wel. Ja. Hoe zit het met beschikbaarheid van middelen? Middelen in welke zin dus? Boeken. Nou, wij gebruiken meer stencils, dus uit boeken gekopieerd. Hè? Want een boek zou je niet kunnen kopen, maar als je het kopieert, dan is het goedkoper. Dus op die manier. En als je je papers moet invoeren, is er een Urk, maar die machines doen het niet altijd. Een rekencentrum waar er computers zijn. Ja, en elders, hier op het IMO kan je ook invoeren. Maar er zijn weinig machines, bijvoorbeeld alle studenten zouden niet daar kunnen gaan. Weet je? En als je bijvoorbeeld uitprinten, hier is het goedkoper dan buiten. Buiten is het 500 gulden per vel. En als je zeg maar een werkstuk hebt van 20, 25 vellen, dan in een mappaying. Verder? Tadi sih. Apa? Ma, den poti den di be sani. Oh. Louise, zijn de colleges al begonnen? Ja, we zijn al begonnen vanaf de 6e. En jij? Ik ben nog niet begonnen. En waarom niet? We hebben wel een rooster, maar die vakken die ik moet volgen, daarvoor moeten we even wachten. En waarom moet je wachten? Nou, ik weet niet als er geen docenten zijn, maar ja, dat staat op het bord, dus ik wacht wel even. Dus dan moet je regelmatig informeren. Hè? Dus als het zover is, dan gaan we wel volgen.
Maar in ieder geval dit semester, want we hebben wel een rooster. En vorig jaar, hoe ging het? Vorig jaar, nee geen vorig jaar, vorig semester hadden we geen rooster. Dus we hebben niet gevolgd. Geen colleges? Nee. We hadden geen rooster. Dan loop je achter. Dus. Ja, ja. Dan lopen En we hoe wel. kwam dat het vorige semester? Nou, ik weet niet precies hoe het komt, maar we hebben geen rooster gehad. Dus En wat ga je vandaag doen? ik ga even naar studentenzaken om een verklaring op te halen. Wat voor verklaring? Het is een schoolverklaring, dus dat ik hier ben ingeschreven. En dat is voor de Belastingdienst. Waarom heb je dat nodig voor de Nou, ik heb een self-assessment of weet ik veel formulier gehad, dat ik belasting moet betalen, et cetera. Over die kaartjes van je Nee, optreden? nee. Ik heb een dansschool, zeggen ze, maar ik heb geen dansschool. Ik heb een sociaal-culturele vereniging aan wie ik les geef. Ik word helemaal niet betaald of zo. Integendeel, ik stop mijn tijd erin, mijn geld als ik geld heb. Maar dus daarvoor. En dus het is een vereniging en ik weet niet waarom. Misschien omdat ik veel in de publiciteit ben, maar in Suriname geniet je meer populariteit dan dat je aan zeg maar je artistiek leven. Hè? Dus het artiest zijn verdient hier in Suriname. Alleen maar populariteit genieten. Maar je verdient er geen geld mee om van te leven? Nee, niet. Nee. Mimma betekent bufuru Jimmy. Baka gadona mimma. Mimma na zowel wamma lek wappa Jimmy en die alamala. Wanna in one of so gonna to come bigi. Umas ma must take initiative no, then no must tak tum si for moro umma shi sadedu. And that mission na mimma fanaf. Ano tak na no agenda that bigina mi. Since we grow ko mimma na grow ko edu te deyopo. Abe sera woyo e grow ko na een soort mevrouw hier en daar, is dat toch? Sibistrati. En mimma baya also dis wetanja, bayawan traprasi abawan also engetang na 4 kinderen weg, abawan also na tapsi en togo wetan free. Ay, dat nou jaja uma. Nou jaja uma en mimma nooit nos na skoro bangi, maar mi kan te ko ang exemple. Ay. Voor mimma. Bye go. Check. Deze. Me? Me na mo giwang ku den dokter sing. Me na no me be pam chase that this no me na last one and them mus parwendi. Saya doe? Me voor want to pang. De dames van groep voor me. Zeg maar die voor me na nga ete 3. En mo giden. Me kwans maar nain of den schrijf nain. Dus den 4 tap apang. Ja. Na 5 days ben dat je dan? Nou, ade wa kahir bong. Zeg maar, mijn werk 90% voor het programma af TDF. Dus dan vind ik dat toch een gobo. En vast Tamara? Tamara na wandrop de. En ja, mama doe mijn best, ik kan werk mijn programma af. Lek van mij takje op het bantifo. Nou, aan gede, want poem af me. Dus abos kopen in op het bantifo na tak. Ik make alla day
trouwen bonde. Dus alle positief zijn in poer uit wande en dat tot je vooruit gaan gaan. Is dat toch? Dus alle manting in een badkamer met door gedicht dat hij. Mante met dans in een woonkamer te me was hij gedicht dat hij. Dus dan dat me teka krachtig. En dan aan mij go. Dus dan dus ik heb mijn programma werken. En van wat toekomst? Mijn toekomst, zo. Let van mijn tak toe. Dat doen een basif grondtapu, maar agiwa libi en je moest me kwa sanfing. En eigenlijk mijn toekomst in me aan. Voor het heel belangrijk deel. En merci tak. Ik denk dat als familie nou bezig, dan een power samen kies voor trasma, voor mijn familie ook toe. Ik denk dat ja, samen wat bereik in mijn leven is bereiken. En echt mijn man een voorbeeld die samen tak altijd. Mijn man ook nooit naar scoren, maar ze bereik in het leven dat met tak me die kies scoren. Plus mi aba traditioneel sabi, dan mi moest maar bereik moro like dat. En als mi bereik moro like dat, dan mi bereik me voor. Dus dat. En verder, ja, meneer denkt maar straks toestand echt, maar alleen naar de toekomst me kan zet me gezin of zo, want wees zo aan het want is wel eens waarom. Alles mij ask me van, if mo kies op chim van me draai me beren zo alles soort zo me dat toch, dat en door als ik kom, dat door naar bas naar een bepaald. Dus dan. En dat nou een prioriteit van hele boel. No. Ik wil er wel jaren dan niet van. Soms de mensen denken van een baby, ik wil wel. Later dat denk ik, ik ben denk dat jong. Je mag kies een baby, ik wil go dansen. Ik kreeg. Ik moet jaren go naar show of zo. En dat ook veel kan. Maar ja, dat is nog geen zo'n sideline even. Is dat? Sanang awan piki konde. Fu buba. Denki. Nga bibi. Abesagi pisi efo abende buba tapo. Denki tapo. Nga bibi tapo. Ma vambong fusitang makani libi. Abesagi pisi fusi. Fa ala den nasi fusanang. Tong tutu sana mang fitaki sanang na numbuwang sanang ayude kaya gipisi ay ni yu miaka pandi nemeke mi efi mi sefi wang kangkang sana mang mama sanang nyebegi gadugi fasang fukoloko sapigi fi sasi ala sana mang mokishana fubowi kong fisa gipisi nantangi fi Miskin ai dege lok tu awang si mamin ribanautu mi kondre mi pedre kubong mi nesi son tendere sa tu kami ini midre miskin ai dege lok tu awang si mamin ribanautu mi kondre mi pedre kubo mi nesi son tendere sa tu kami ini midre